Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor molens. Met wie heb ik het genoegen? Adriaan Honig. Adriaan Honig. Adriaan, waar kom je vandaan en wanneer ben je geboren? Ik ben geboren in 1952, hele tijd geleden. En ik woon in Amsterdam. Maar we hebben ook een huis hier in Ter Hofstede. Ja, Ter Hofstede is een gedeelte van de gemeente Sluis natuurlijk. Ja. En sinds hoe lang heb je dat huis? Al een jaar of 16. En de laatste half jaar hebben we daar zo'n beetje gebivakkeerd vanwege de corona. Oh. Want dan is het geen feest meer om in Amsterdam te zijn. Nee, dus heb je toevlucht genomen om je huis in Ter Hofstede te bewonen. Ja. Een prachtige omgeving natuurlijk. Heerlijk. Heerlijk, ja. Mooi hè? Zeg, en wat heb je in je dagelijks leven zo gedaan? De basisschool, middelbare school en toen? Toen universiteit in Utrecht. En daarna ben ik... En welke richting? De universiteit is geneeskunde. Oh. Dus ik ben geneeskunde heb ik gedaan in Utrecht. Daarna ben ik heb korte tijd in Amsterdam opleiding gedaan. En daarna naar Engeland gegaan. Daar heb ik een opleiding tot psychiater gevolgd. Daarna weer terug naar Nederland. Maastricht, Amsterdam. En de verbindende factor was altijd retranchement, Ter Hofstede. Daar zaten we zomers eigenlijk altijd. Oké, en ben je nog praktiserend als psychiater? Of is ik begeleid nog een aantal promovendi. Ja. Oké. Ja. Zeg, en nou die passie voor molens, hoe is dat zo gekomen? Nou ja, dat is een heel verhaal. Het zit in de genen. We komen oorspronkelijk uit de Zaan. En mijn overgrootvader had 34 molens in de Zaan. De Zaan was eigenlijk het eerste industriegebied van Europa. En daar stonden alleen al in de Zaan 1000 molens. En hoe kwam dat er in de Zaan zoveel molens stonden dan? Omdat het vlak bij zee was, vlak bij Amsterdam. Dat was eigenlijk het centrum van Holland. Er moest hout gezaagd worden, ze hadden olie nodig, ze hadden graan nodig. En olie, dat werd dan geperst? Oh ja, dat is geperst uit vlaszaad. En dan krijg je lijnolie uit. En de lijnolie werd overal voor gebruikt. Voor het huishouden, maar ook om verf te maken. Ja, dat is een oplosmiddel hè? Ja. Die olie. Zeker. En waar werd nog meer voor gebruikt, die molens? Die molen, je had zaagmolens. Ja? En daar is de hele vloot van de VOC van gebouwd eigenlijk. 1602? Ja. Toen waren die molens al in gebruik om de vloot te bouwen van het hout? Ja. Okay. Ja. En dus een hele tijd tegengehouden door de Amsterdamse zagers. Oh. Want die één molen kon evenveel zagen als 50 handzagers. Oh ja, dat was natuurlijk dus dat was, tegen het zere been van die zagers. Precies. Ja, dat snap ik. Dus het heeft 50 jaar geduurd voordat de zaagmolens van de Zaan ook in Amsterdam kwamen. En in Amsterdam is eigenlijk nog maar één zaagmolen over. Een Paltrok zaagmolen, heel mooi molentje. Ja, maar dan heb je ook een molengang, hè, heb ik begrepen. Hè? Wat is dat? Ja, een molengang is voor wat anders. Niet om te zagen, maar dat is om een polder leeg te malen. Ja. En de oude molens die konden 1,5 meter verschil in waterpeil overbruggen. Dat ging met schepmolens. Dus als je bijvoorbeeld 4,5 meter moest overbruggen, dan had je 3 molens achter elkaar nodig. Dat noemden we molengang. Kinderdijk is daar een voorbeeld van. Oh ja. En dan moest elke keer een molen bijgebouwd worden, omdat de grond van zo'n polder, die ging inklinken elke keer. Dus dan had je opnieuw weer extra verschil in hoogte, dus moest er weer een molen bij. En die 34 molens van jouw grootvader, heb ik begrepen, heeft hij die geërfd of is hij daarmee, hoe is hij daar? Misschien dat je een beetje de genealogie uitgezocht hebt? Of? Ja, de genealogie hebben we wel, dat ik niet, maar hebben wel mensen uitgezocht. Ja? En hij was gewoon een ondernemer, een ZZP'er, mijn overgrootvader. En die zag hier een gat in de markt. Want die haalde niet alleen uit vlaszaadolie, maar bijvoorbeeld ook uit pitten van cacaobonen. Oh. Dus die kon je ook nog uitpersen, daar kon je ook nog olie uithalen. En dat was gewoon een restproduct van de cacaofabrieken in de Zaan. Oh ja. Dus dat werd eigenlijk weggegooid en hij kocht het op, of hij kreeg het in grote schuiten. En dat ging zijn molens in en er kwam olie uit. Nou, want vroeger was het zo, in de middeleeuwen, dat de ambachtsheer, die had het recht van de wind, hè, heb ik begrepen. Hè? Klopt. Maar dat was in deze tijd al anders. Hè. Dit was echt de industriële tijd, de tijd van de entrepreneurs. Degene die durfden en die hun kapitaal ergens instopten en daar meer kapitaal van maakten.
En die honig, die levensmiddelen, is dat ook nog familie van jullie? Ja, dat is de andere tak. Wij waren de hervormde tak. En zij waren de katholieke tak. Oh. En vroeger was de verzuiling, dus met katholieken gingen de protestanten niet om natuurlijk en vice versa. Dus zij deden de vermicelli en wij deden de lijnolie en de veekoeken. Geweldig, ja, mooie vergelijking. Zeg maar dan kwam je dus in Ter Hofstede terecht en hoe is het toen verder gegaan met de molen? Met de molen? Als wij aankwamen met de kinderen met de auto uit Maastricht toen nog en je rijdt dan over België, dan kom je vanuit België zie je de molen van retranchement. En dat was altijd het spel wie het eerste de molen van retranchement zag. Ja. Dus dat hebben we altijd gedaan. En ik heb altijd wel liefde voor die molen gehad. En bij mijn pensionering ben ik de opleiding gaan doen. En wat houdt dat in? Nee, zo'n opleiding? Want je bent dan vrijwillig molenaar, hè? Ja, het Gilde van Vrijwillige Molenaars. Ja. En dat is dus het immaterieel werelderfgoed. Van de UNESCO? Van de UNESCO. De molens zijn materieel erfgoed van UNESCO. En het Gilde van Vrijwillige Molenaars is in de jaren 70 opgericht om ervoor te zorgen dat die molens draaien. Dat er mensen zijn die begrijpen hoe de molen in elkaar zit. Want het is niet zo, wil jij een molen draaien, daar is een knop, druk er maar op en dan gaat hij draaien. Nee. Daar is een heleboel techniek voor nodig. Je moet precies weten wat er in die molen kan en niet kan. Hoe je hem netjes op de wind kan zetten. Je moet hem goed onderhouden met touwen en zo. Dus daar is een opleiding voor. En dat hebben ze netjes gemaakt. En hoe lang duurt die opleiding? Die opleiding duurt minimaal 1,5 jaar. Maar de meeste mensen doen er 2 jaar over. Je moet een minimaal aantal van 150 draaiuren hebben over de 4 seizoenen. Dus dat je alle seizoenen wel mee hebt gemaakt hoe het op een molen er aan toe gaat. En dat is natuurlijk heel anders als het een koude winterdag is met ijzel. Of het is een warme zomerdag met onweer. Ja. Dus je hebt de praktijk gedaan. En welke molens mocht je dan draaien of mee helpen draaien? Nu ik het laatste examen heb gedaan vanuit de Molenstichting, dat is het overkoepelend orgaan, mag ik op alle molens in Nederland draaien. Dus het maakt niet uit welke, daar moet ik voor de prins kunnen draaien, zo heet dat. Oh ja, dat is dan los, hè? Ja, dat is los. Dat komt uit Leiden. Ja? Leiden was bezet door de Spanjolen. Ja. En op de wallen van Leiden, daar stonden molens, natuurlijk om graan te malen. Ja. En Leiden werd uitgehongerd, maar die molens bleven draaien. Dus die Spanjaarden dachten van, hoe kan dat nou? Hoe komen ze aan graan? Ja. Maar ze bleven maar draaien. Ja, ja. En daar komt de term, ze draaiden dus gewoon zonder dat ze een instrument aandreven. Ja. Maar eigenlijk om de Spanjaarden fake news te geven van wij hebben nog graan. Ja, want de tegenstander van de Spanjaarden was natuurlijk prins Willem van Oranje, prins Maurits, prins Frederik Hendrik. Klopt. Ja, daar weten we in Hulst natuurlijk ook alles van. Hè? Oh, zeker, ja, zeker. Die 80 jaar oorlog. Ja. Goed, en je bent dus geslaagd op die molen. En welke molens had je nog meer proef gedraaid? Ik heb op een heleboel molens proef gedraaid, maar mijn basismolen was in Aalsmeer. Oh. En daar ben ik nu ook molenaar. Mijn tweede fase, is een deelexamen, heb ik in Katzand gedaan, bij Sjaak Herman. Ah ja. Dat was top, dat was heel fijn. Heel mooi. Dat is dus vlakbij waar wij wonen ook. En daar ging ik zondags draaien. En daar heb ik ook veel geleerd. Het is een ander soort molen dan in Aalsmeer. En ik heb dus op een aantal andere molens gedraaid. En nu draai ik eigenlijk, als ik in Zeeland ben, in retranchement. Maar je hebt ook nog in Hulst gedraaid, hè? Ik heb ook in Hulst gedraaid, ja. Omdat ik zou examen gaan doen in april in Hulst. In 2020? In 2020. En toen was er corona. Dus ik had een aantal proefsessies gehad bij Franny Verschuren. Ja. En prachtige molen. Echt een molen om trots op te zijn in Hulst. Maar helaas, dat ging niet door. En daarna is die molen afgekeurd door instanties, omdat de kap was aangevreten door een kever. Dus dat was te gevaarlijk om daar op te draaien. En toen is het in Katzand geworden. Daar heb ik uiteindelijk mijn molenexamen gedaan. Nou, voor Franny Verschuren heb ik een aantal spullen mee gehad. Ook die molen die in beeld is, die heeft hij gemaakt. Want die heeft hij nagemaakt van de molen van Kloosterzande, van Groenendijk. Okay. Ja.
En hij heeft mij ook een aantal boeken geleend. Ja. En ook potjes waar we straks op komen. Ja. Dus, en ik heb heel goed nieuws. Want begin november gaat de molen van Hulst gerepareerd worden. Top. Gedurende 14 dagen. Dus daar ben je natuurlijk weer van harte welkom om, zeker. als die weer gaat draaien. Hè? Ja, prachtig. Het is echt een molen om heel erg trots op te zijn. Ja, nou waar je ook trots op mag zijn, is je hebt dus de molenaarsopleiding gevolgd, Ja. maar je bent geslaagd. Ja, Gefeliciteerd. dankjewel. Nou, we hebben daar een mooie afdruk van. En ook is het niet toevallig misschien, maar het is wel zo, ik ben ook geslaagd als gids op de molen van Katzand. Ja, prachtig. Nou, het is toch prachtig Ja. dat dat zo mooi bij elkaar komt. Ja, Hè? vormen we een team daar. Ja, inderdaad, ja. Goed, ja, we hebben hier wat graan staan en zo. Zou jij eens een potje kunnen pakken en dan even toelichten wat Oké. de verschillen zijn? Ja, wat vaak wordt gevraagd door mensen is: wat is nou het verschil tussen tarwemeel Ja, en bloem? Dus Ja. dit tarwemeel en dit is speldbloem. Maakt op zich niet zo heel veel uit. Maar tarwemeel is eigenlijk gewoon gemalen graan. Dus het wordt door een koppel stenen wordt dat Ja. gemalen. Dat komt dan in ja hoe zakken. werkt dat precies? Want één, die ligt stil volgens mij. Eentje is de ligger, die ligt stil. Ja. En daarbovenop is de loper en die wordt aangedreven door de molen. Ja. Daar wordt het graan bovenop gegooid, komt tussen de stenen terecht, wordt daar fijn gemalen en komt dan één verdieping lager in zakken terecht. Ja, en die molenstenen die afstand kunnen ze variëren, Ja. zodat die korrelgrootte... Dat je de korrelgrootte kunt bepalen, Ja. dat is één. En het tweede is het erg afhankelijk van hoe hard de wieken gaan. Oh. Als de wieken heel hard gaan, dan zul je hem dichter op elkaar moeten zetten. En als hij trager gaat, de andere kant uit. Dus je moet eigenlijk voortdurend bijsturen afhankelijk van de wind. Oké, en nou komen we op de bloem. Ja, de bloem, dat is eigenlijk... dus als je dit meel hebt, kun je van meel bloem maken. Maar dan moet je een builmachine hebben. En een builmachine is een soort een borstel, een ronde borstel. Daar gooi je bovenin gooi je het meel. En dan komt aan de ene kant bloem uit. En aan de andere kant komen er zemelen uit. Oh ja, En de zemelen zijn dus de jasjes van het graan. en die worden dan ook weer gebruikt in brood, zemelen. De zemelen worden gebruikt om... dat kun je bijvoorbeeld in yoghurt doen. Dat is ja. goed voor de stoelgang. Ja, ja. De bloem is eigenlijk... De bloem wordt witbrood. Oh, En de meeste mensen, als ze naar de supermarkt gaan, kopen ze patentbloem. Nou, in de bloem die uit een molen komt, zit nog wat zemelen, daar zitten nog wat kiemen in. oh ja, Maar patentbloem is alles uit. oké. Dus dan krijg je echt witbrood wat zo wit is als de tafel hier. Oh, vandaar dat maar er dat zit zo dus wit ook is. helemaal niks meer in. Oh, nee, Dus geen je kunt voedingsstoffen. beter de bloem nemen die uit de molen komt. Oh ja, en heb je daar nog een paar potjes staan? Ja, dit is gerst. Nou, gerst was vroeger volksvoedsel. Dus vroeger hadden we gerstpellerijen. Dan moesten ze de graankorrel eerst pellen. Dit is ongepelde speldgraan. Dat betekent dat om het jasje van de graankorrel, daar zit een hele harde laag. En die laag moet er eigenlijk afgeschuurd worden. Oh ja. En daar heb je een pelmachine voor, die zat ook in de molen. Bijvoorbeeld in de molen van retranchement heb je nog een echte pelinstallatie ja. staan. En dan kun je dus het speld of het gerst kun je pellen. En daarna kun je daar ook weer allerlei producten van maken, pap en dergelijke. En daar blijft daar natuurlijk de tarwe nog over dan. Is die erbij? Dit is de tarwemeel. Ja? Dit is speldgraan ongepeld. Ja. En dit is gepelde gerst in dit geval. En dat uiterste? Dat is hier speldgraan. Daar is dus, dat is eigenlijk dat is dit. eigenlijk maar dit. hier zit het jasje nog, Het jasje nog. het harnas nog omheen. En dit is gewoon het graan. En dit kun je dus gewoon malen, dit niet. Oké. Zeg, en heb je daar nog een aantal attributen liggen? Misschien Klopt. dat we dat nog even toe kunnen lichten? Ja, dit is een van de andere redenen waarom ik heel graag molenaar wil zijn. En dat is omdat je ook moet kunnen zeilen. Je moet namelijk je moet de molen op de wind zetten. Ja. Want dan kan die maximaal vermogen geven
om bijvoorbeeld de molenstenen aan te drijven. Dus hoe minder wind, hoe meer zeil dat je nodig hebt. Ja, zeker. Ja, om dezelfde power te krijgen. Zeker. Dus je kunt hem op de wind zetten, je kunt er zeilen bij zetten, zeilen afhalen. En daar heb je heel veel touw voor nodig. En net zoals bij zeilschepen, dan heb je schiemanswerk. Dus die touwen die slijten. Die moet je opnieuw in de zeilen doen. Daar heb je dit ken ik niet hoor. Wat is dit? Dit doe je om je duim. Ja? En bij een heel dik zeil kun je deze lange naald door het zeil krijgen. Oh, anders... je moet gewoon een soort knoopsgat maken met dat pennetje. Precies. Oh, dat is niet hoor. Dus dat zijn dingen die een molenaar ook doet. Dus het is een heel veelzijdig gebeuren. Ja. Ja, en dan hier heb je nog wat van je opleiding. Misschien dat je daar nog iets van kunt laten zien. De opleiding, nou, een belangrijk onderdeel van de opleiding is het weer. Oh ja. Je moet dus het weer kunnen voorspellen van die dag. Omdat als er plotseling heftige storm komt, moet je wel de zeilen weg kunnen halen. Want anders gaat de molen aan de haal. Oh ja. Of als er onweer komt, moet je ook de molen vastleggen en die moet je aan de bliksem afleiden, want anders gaat die in de hens. Ja. En dit zijn een paar van de opleidingsboeken. Dat is echt prachtig in elkaar gezet. Even aan de camera laten zien misschien? Aan de camera, ja. Met mijn spulletjes erbij. Kijk, hier zie je hoe zo'n, in dit geval een wipmolen, hoe die draait, met hier het scheprad. En dat gaat zo voor alle molens door. Ja. Zie je? Nou, dan snap ik wel dat dat 1,5 jaar duurt. Hè? Deeltijdopleiding, dat wel. Hè. Het is niet dat je 5 dagen per week ermee bezig bent. Nee. Nou, we hebben een mooi filmpje over de vrijwillige molenaars. Ja. Zullen we daar even naar gaan kijken? Prima. Oké. Ruim 1200 molens kent ons land, die alle hun draai vinden. Dankzij de verschillende gildes van molenaars, die voornamelijk vrijwillig met trots hun vrije tijd opofferen om te zorgen dat hun molen in bedrijf blijft. Ruim 1200 molens die bij een feestelijke gelegenheid in hun vreugd staan. Dankzij de molenaars die hun vak verstaan en ervoor gaan. Het is een ambacht, geen simpele baan. Ze klimmen in de wieken, zetten hem op de wind, geven het kruirad een draai. Zij houden de boel draaiend. Voor de meeste Nederlanders is het een onbekend gegeven. Maar duizenden vrijwilligers houden de molens in leven. En net zo vanzelfsprekend als voor jou het checken van je mail, gaan zij dagelijks met hun handen door de mail. Dus wanneer je naar de bakker gaat voor je broodje, bedenk dan onder het lopen dat toch echt eerst het graan moet worden gemalen in de korenmolen. Het gebeurt al sinds de 13e eeuw, maar zeker nu ook nog. De molen is er voor je verf, je krijt, je papier en je olie. De poldermolens legden nieuw land bloot, pompten het water weg, maakten land droog, maakten ons land groot. Er was ooit water waar je nu polders ziet. Het scheprad en de vijzel vergroten ons grondgebied. Ja, de molen behoort tot ons erfgoed. Maar het molenaarsambacht net zo. Daarom vind je dit terug op de lijst van UNESCO. Want terwijl iedereen onze molens kent, onderhoudt de molenaar het monument. Hij verzorgt het, behoudt het. Maar daarover is niet zoveel bekend. En ik word later molenaar, hoor je niet vaak op het plein of de straat. Wellicht ligt daar voor de vrijwillige molenaar een promotionele taak op de sociale media. Want dit ambacht zou nooit mogen verdwijnen. In het verleden maakten de molens ons land groter en rijker. Maar het is veel meer dan een fenomeen uit vervlogen tijden. En het cliché van de molens naast klompen, tulpen, kaas, boter en eieren hoop ik te vermijden. Nog steeds is de molen een bruisende bron in onze samenleving. En iedereen kent wel een eigen exemplaar in zijn omgeving. Nog steeds komt er veel van onze voeding uit voort. Biologisch bovendien, geheel zoals dat nu hoort. Natuurlijk zijn de molens nog relevant hedendaags. Ze zitten volledig verweven in ons DNA. Wil je meer bewijs? Dat lever ik, proefondervindelijk. Zo gaat de molen, de molen, de molen.
zing ik dagelijks voor mijn kinderen. De ruim 1200 molens in steden en dorpen, in polders en op dijken. Ze maken het landschap onmiskenbaar Nederlands, dus kom kijken. Naar de stellingmolens, de wipmolens, paldrotmolens, grondzeilers. Ruim 1200 ingenieuze apparaten zijn cultureel gezien van onschatbare waarde. En zolang er wind waait, zit er beweging in. Dat is mooi, symbolisch. In die zin zit er poëzie in verscholen. En dat is koren op mijn molen. Nou Adriaan, mijn kleinkinderen waren op bezoek en wat hebben we gezongen? Zo gaat de molen. Zo gaan de wieken. Ja. Dat blijft erin, hè? Ja, zeker. Goed, we weten dat we heel veel oudere mensen gezien hebben op de molens. Kun jij iets omschrijven van de molenaarsbezetting in Nederland, in Zeeland en Floris Jorss? Dat zijn 1200 molens nog, die draaien in Nederland en die moeten allemaal draaien. Nou is met name in Holland zijn redelijk veel molenaars nog, hè, omdat het dichter bevolkt is. Maar met name Zeeland, en dat was voor mij ook een van de redenen om molenaar te worden, die hebben een tekort aan molenaars. En Michel Dellebeke, de voorzitter van de molens in Zeeland, die heeft berekend dat er de komende 10 jaar 30 tot 40 molenaars nodig zijn om de molens in Zeeland draaiende te houden. Het is nu al zo dat 1 molenaar op Walcheren bijvoorbeeld 2 of 3 molens moet bedienen. Dus elke week een andere molen. Als een molen stilstaat, dan gaat hij kapot. Ja. Dan gaat hij achteruit. Dus het is ontzettend belangrijk dat er jonge mensen komen die de opleiding doen en die molens in stand houden. We hebben onze klompen, we hebben onze tulpen en we hebben onze molens. Dat zijn echt hele belangrijke kenmerken van Nederland. Maar die blijven niet bestaan als wij er niets aan doen. Dus het is erg belangrijk dat we dat in stand houden. Zou misschien de politiek ook eens naar moeten kijken. Hè? Want als je zoiets hebt als werelderfgoed, hè? Zeker ook in Zeeland, met veel wind. Ja. Je kunt wel windmolens bouwen voor energie op te wekken. En daar gaat ook veel geld in. Maar je zou natuurlijk ook kunnen zeggen, als nevenactiviteit houden onze bestaande molens en molenaars in stand. Ja, zeker. Okay. Zeker. Dat zou goed zijn als daar meer aandacht voor is, ook van de overheid. Ja. Dat is echt heel belangrijk. Zeeland is echt wat dat betreft, daar moet het een en ander nu gaan gebeuren. Dus echt een oproep aan mensen. Als je het leuk vindt, ga kijken. Ja. En je zult altijd mensen tegenkomen die het ontzettend leuk vinden om je het uit te leggen. Ja. En de opleiding is echt hartstikke leuk. Kan ik je alleen maar aanbevelen. Oké. Nou, hartelijk dank voor je komst. Oké, graag gedaan. En voor je woorden. Nou, ik denk dat het nou binnenstroomt. Ik hoop het. Ik hoop het, ja. Ik hoop het. Ik ga nu de kijkers bedanken. Ja. Nou, beste kijkers, hartelijk dank. Het was weer een enorm educatief programma over de molens, over jullie molens in Zeeland en Zeeuw-Vlaanderen en zeker ook in West-Zeeuw-Vlaanderen. Zo is het. Nogmaals dank. Graag gedaan.